Dit weekend zal de zon uitbundig schijnen, maar we krijgen niet alleen blauwe lucht. Er is ook af en toe wat bewolking aanwezig, en zelfs een enkele bui is niet uit te sluiten. En vandaag ontstonden in de middag op sommige plaatsen stapelwolken. Tussendoor was er echter nog voldoende ruimte om te schijnen, en dit is ook een beetje het weerbeeld voor dit weekend. Alhoewel er ook wel plekken zijn waar de bewolking echt even een stukje hardnekkiger is. Maar over het algemeen is het zo dat een hoge drukgebied ervoor zorgt dat regenwolken op afstand blijven. De kern van het hoge drukgebied ligt nog in eerste instantie boven de Britse eilanden. Maar schuift geleidelijk aan onze kant op. Af en toe trekken er dus wat wolkenvelden over. Maar de echt dikke bewolking, waaruit ook af en toe wat regen valt, ligt op ruime afstand. En komt in ieder geval dit weekend nog niet onze kant op. Pas maandag krijgen we wat dikkere bewolkingen. In vooral het noorden van het land. Voor vanavond is er weinig bewolking wat er op het programma staat. Het is op de meeste plaatsen helder. De temperatuur gaat snel omlaag tot richting het vriespunt. En vannacht gaat het op uitgebreide schaal vriezen. Plaatselijk is het zelfs matige vorst mogelijk. Met min 5, misschien wel min 6. En verder kan er een enkele misbank ontstaan. Er staat vannacht maar heel weinig wind. En ook morgen staat er niet al te veel wind. Temperatuur loopt in de ochtend na een koude start op, uiteindelijk naar zo'n 6 of 7 graden. Veel zonneschijn in het zuiden. In de middag op steeds meer plaatsen ook wat stapelwolken. En in het noorden van het land, ja, daar zou op een enkele plek even een kortstondig buitje kunnen vallen. Maar de hoeveelheden zijn beperkt en het is ook daar gewoon op de meeste plaatsen een droge zaterdag. Het weer van zondag lijkt sterk op dat van zaterdag. Dat wil zeggen na zonneschijn ook wat bewolking. Opnieuw in het noorden een lokale bui. Temperatuur in de middag een graad of 6 en wederom heel weinig wind. En in de ochtend is het overigens weer koud. Dan fris dat er op veel plaatsen licht. Na het weekend. In eerste instantie nog dat relatief rustige en vrij koude weer. In de loop van de week krijgen we ander weer. De wind gaat aantrekken en er volgt van tijd tot tijd regen. De vorst zijn we kwijt in de nacht. Maar overdag wordt het toch niet veel warmer dan een graad of acht. Fijn weekend.